Hoe veilig voelt u zich eigenlijk in ons land? Wat denkt u over de veiligheid van Nederland? Gaat wel steeds beter. Omdat er meer blauw op straat is de laatste tijden. Het gaat wel goed, denk ik. Ja, het komt soms een beetje tekort. Op wat voor vlakte? In de grote steden. In bepaalde buurten van Rotterdam. Ik denk dat de veiligheid in Nederland vrij goed is. Dat het vrij, ja. En waarop is dat gebaseerd? Op mijn gevoel, denk ik. Want ik val niet op andere dingen. En ik denk ook dat we vergeleken bij andere landen, dat Nederland best een veilig land is. En ook punten waarop we kunnen verbeteren? Ik weet niet. Ik denk het niet. Het gaat gewoon goed zo. Kijk, het kan altijd beter. Dat is sowieso. Maar ik denk sowieso, als ik dan hier kijk, ik woon zelf hier nu een jaar of 13. En hier wordt het elke jaar beter met de veiligheid. Dus ik vind dat het, ja, voor mij, ik voel me in ieder geval heel erg veilig hier. Door waarschijnlijk de buurt meer betrokken te maken bij de buurt. Ik denk dat dat heel belangrijk is om veiligheid te scheppen in een buurt. Kunt u misschien een voorbeeld geven wat we zouden kunnen doen? Wie zijn we? De mensen. Door vanuit een organisatie proberen de mensen betrokken te laten raken in de buurt. Daar moet iemand initiatief toe nemen. En je hebt wel de op zomer projecten. Maar sommige straten doen niet mee of doen één keer per jaar wat. En voor de rest gebeurt er eigenlijk niet zoveel aan buurtpreventie. En als er ooit een oorlog zou uitbreken, zijn wij veilig? Dat weet ik niet. Dat weet ik. Ik weet niet. Dat weet ik niet. Okay. Nee, denk het niet. Hoezo niet? Nederlandse ding is niet sterk, leger, volgens mij. Wat hebben we meer nodig? Meer soldaten. Dat weet ik niet. Het ligt eraan waar die oorlog zich ontpopt, zullen we maar zeggen. Een algehele oorlog, dan is niemand meer veilig natuurlijk. Nee, ook niet in Nederland. Maar bieden wel weerstand? Wij bieden zeker weerstand. Dan weet ik niet of wij veilig zijn. Ik weet niet hoe dat zit bij Defensie. En wat voor soort oorlog er dan komt. Dat weet ik niet.